Hoi Maureen. Ik ga proberen een algemene lijn aan te geven wat gebeurd is. Pocky heeft op een gegeven moment geweigerd tientallen duizenden hectare grond en concessies uit te geven aan Leo Brunswijk, de broer van Ronnie. Eh, Leo, en toen begon het eigenlijk. Leo eiste haar aftreden. Uh, Ze treedt natuurlijk niet af. Ronnie eiste het ook, maar de president ontslaat en benoemt ministers. Op een gegeven moment is Leo Brunswijk met zijn stichting Maron Kompas zijn ze gaan graven. Hebben ze valse beschuldigingen op tafel gezet. En het zijn echt valse dingen. Ze zijn 16 juli zijn alle ministers beëdigd van deze regering en de president. En op 14 en 15 juli was ex-minister Noor Salim, die plotseling minister ROGB werd, die heeft tientallen duizenden hectares grond en concessies uitgegeven. Met de meeste spoed laten inschrijven op het gliskantoor. Rechten van mensen zijn gevestigd. Oké. Vanwege de haast waren er heel wat dingen. Nou, er een aantal beschikkingen en zo fout. Het gaat er niet om of het om Chinezen jullie staan of wie er dan ook gaat. Of welke bedrijf. Het gaat om die beschikkingen. Heel veel fouten. Het gliskantoor weigert daardoor in te schrijven. Bijvoorbeeld op een van de dingen die de ronde doet op social media, is dat er een beschikking van Noor Salim gedateerd 17 juli is. En toen was hij geen minister meer. En het bedrijf, heb ik begrepen, had een bedrijfsplan ingediend, is gaan investeren, want hij wist dat, oké. Pocky wordt ermee geconfronteerd in de loop der maanden met deze fouten. Ze heeft juridisch advies gevraagd aan een advocaat. En heeft aangegeven, luister, dingen zijn, die derde, degene, de belanghebbende, mocht ervan uitgaan dat hij een recht heeft. En sommige mensen hadden hypotheken genomen, noem maar op, allerlei dingen. Gelden geleend. En als je het niet corrigeert, omdat je denkt het is van de vorige regering, het is de staat die heeft uitgegeven. En de staat is één en ondeelbaar, dat zeg ik nu. De staat is één en ondeelbaar. Dus het maakt niet uit welke minister daar gezeten heeft. Op het moment dat de staat als staat heeft gehandeld, is de president, welke president dan ook, verantwoordelijk en de ministers van het ministerie verantwoordelijk. Zo werkt dat staatsrechtelijk systeem. En ze heeft die foute beschikkingen gecorrigeerd. Want ze wilden geen miljoenen claims op de staat. Wel, dat gebruiken ze nu om te zeggen ze is corrupt geweest. Nou, dat ding belandt bij Chan. Ze hebben een gesprek. Pocky Chan, Ronnie Brunswijk. En wat ze zijn overeengekomen, wat niet, weet niemand. Alleen maar dat er een gesprek was. En dat Brunswijk heeft aangegeven, we hebben consensus bereikt. Plotseling horen we, 16 juli treedt ze af. Ik snap niet dat 16 juli ook wel. Dat heeft te maken met het feit dat als je een jaar minister bent, dat je recht hebt, in Pocky's geval ze is nog geen 60, op een directeursalaris als pensioen. Je krijgt ook een benoeming als directeur de algemene dienst. Mensen zoals ik die 60-plussers zijn, dan weten jullie het direct, krijgen maar 3000 SRD per maand. Dat is onder standaard ontvang ik. Noor Salim zal dat ook ontvangen. Geen Noor Salim, Mustaja. Nou, wat er dus aan de hand is, los van het feit dat, ja, ik ben zeker geen ABOP-fan. En ik ben een feminist, maar ik sta niet per definitie per se achter vrouwen. Als er een ongerechtvaardigde zaak is, dat er een walgelijk puur eigen belang een rol speelt. En je hoort, op sociale zaken is een schaap gezet. En die schaap wilden ze op RBB of hoe dat ding nu heet zetten. En Pocky zou naar sociale zaken gaan. Ik hoor dat ze die had geaccepteerd. Ik weet niet of het waar is. Ze heeft zelf bekendgemaakt dat haar niets is aangeboden. En anyhow,
Wat er precies gebeurt daar politiek, dat weet niet. Dat is koffiedik kijken, dat weet niemand, maar het resultaat is duidelijk. Pocky is 16 juli eruit. Ze is nu met verlof en ze is 16 juli eruit. Dus ze is nog niet eruit. En deze petitie is bedoeld om te proberen om Pocky in het zadel te houden. Ik weet niet hoe sterk het zal zijn, maar ik denk als er een paar duizenden mensen dit ding ondertekenen, dat dat wel indruk zal maken. In ieder geval op Chan. Want Chan heeft Pocky eigenlijk laten vallen als een baksteen, terwijl hij er beloofd heeft dat hij dat zou beschermen. En zo kwam die brief van de VHP. Maar hij is gewoon laten vallen. Chan is gewoon walgelijk. En wat je nu ziet gebeuren, is dat iemand die naar voren is geschoven door ABOP, met name Marinus B. Het is namelijk zijn buitenvrouw, Anenda Veldman. Ze is jurist, ze is corrupt, ze is een oplichter, geloof me. Die is voorzitter van de presidentiële commissie van onderzoek naar de case Pocky. Ik snap ja niet. Hoe ga je iemand die op de nominatie staat om minister te worden dit laten onderzoeken? En heeft ook nog de buitenvrouw Beest, de buitenman van zijn eigen vrouw zit ook erin, het zekere advocaat Baudeel en een paar kleine gekke vreemde namen die ik niet ken. En je voelt aan dat dat maar pro forma is en dat dat weer volksverlakkerij is. En dat hij heeft laten vallen, want de president heeft echt geen presidentiële commissie nodig om uit te leggen wat ik nu heb zitten uitleggen. Of er zijn meer dingen die niet naar buiten komen, maar dan moet men transparant zijn. Zolang men met niets transparant naar buiten komt en alleen maar gebruik maakt van social media om haar te bekladden, zal ik Pocky zeker blijven ondersteunen. Want wat naar buiten is gekomen, treft haar geen blaam. Integendeel is ze gehandeld een minister waardig, die voelt dat ze de vertegenwoordiger van de staat is. Dus dat is mijn reden waarom ik het wel heb ondertekend.